Waut Es Aanbidding. Dort ist tot je voll een bewijs van ihr en bewunderung für Gott. Ons Gott ist würdig. Hij is ons heiler. Hij wordt ons vrede geeft. Heeft ons hoopning en leven gegeven. En heeft ons vrij gemaakt van de dingen wat ons terughielden. Wo wir antworten? Als onze entscheidung zo te leven als God dat meint. Ein Leben heie geeft in Gemeinschaft mit ihm. Ein leven vol op. Hij is alles weet. In alles fängt mit ihm in seine Herrlichkeit an. Hallo, ik freue mich, zum hier waren met jullie zijn, zoals we van het thema van aanbidding reden doen. En vandaag willen we kijken naar dat bewijs van aanbidding. Dat bewijs van aanbidding is niet dat hoofdpunt, maar dat is een zeer wichtig punt van dat. Wanneer du hast een leven met Jezus ervaren, wie er zijn dingen passiert, en wie hij heeft die geraad van de zin, en wie du aan hem geloofst, en du zit al deze dingen, wat hij rondom die dat, en ook aan die dat, dan is dat bewijs van aanbidding een poort wat bloos ganz verzeld uit die ruut komen dat. Dat is een wichtig ding wat dan aan die passieren dat, wenn du kannst dan niet helpen. Du bist so froh en zo dankbaar voor wat hij gedaan heeft en zo ernstig even dat komt verzeld uit, dat bewijs van aanbidding. Dit is een zeer grote thema, waar we ons vorken vielleicht nicht mehr weiter und wollen sie wie Stunde wegen was zu sagen, oh, wenn du nicht das dort beweisen, dass du anbeten das, dann ist das arg. Oder wenn du das, dann ist das arg. Aber was du ist mit Beweis von Anbetung, dort wisst so viel, dort wie Liebe haben für Jesus. Ganz in der ersten Lektion, dann checkt wie sehr kurz nur dort Anbetung als Liebe beweisen. Wenn wir anbeten tun beim Singen, da sind viele verschiedene Dinge, wo wir uns scharpe Handstellen tun, zum Gott beweisen, dass wir ernst sind über die Sache. Dass wir dort ernst nehmen, was er getan hat für uns und wir wollen nur kommen an. Das ist nicht, dass er nicht kann was tun, wenn wir dort nicht beweisen tun, uiterlich. Er wird schaffen, kriegen das Wort, wegen er ist Gott. Aber das macht einen großen Unterschied für unsere Einstellung, für unsere Gedanken, für unser Hart, wenn wir dort beweisen, dort wie Liebe haben. Wenn uns Anbetung nicht bloß mit Singen verbunden ist, aber auch in wo uns Körper sich handstellen hat. Ein Vers, was mir sehr viel wert ist und all von das gedacht, aus Psalm sagt, singt mit Friede zu Gott, in dem unsere Kraft steht. Unsere Kraft kommt von ihm. Alles, was wir haben, kommt von ihm. Wenn wir wirklich dankbar sind dafür, wenn wir wirklich ungeschiert sind von das, dann haben wir eine Aufgabe, zum Gehorsam sein, zu was er uns als Christen hat gerufen. Am Anbeten und Liebe zu beweisen, wo Gott wir am sind. Ein paar Dinge, die wir wollen noch checken, dass hier ein klein bisschen einnehmen, was da alle ist, wenn wir davon reden, von dem Beweis von Anbetung. Da sind mehrere verschiedene Parts, was wir mal sein tun, entweder dass wir sind in der Kirche, wir sind getan wird, oder von Beziehungen anchecken, was immer das mag sein. Und wir haben vielleicht Frauen, wo so tun wir das, wo so ist das wichtig.
Dat eerste ding wat we willen nu checken is onze hang opheben. Wieso hebben we onze hang op? Dat eerste ding waar het regenen wordt, wie heel groot van reden duiden is, dat bewijst dat we zijn gehoorzaam. Onze verantwoording als Christen is om aan wij te laten. Dat hij alle eer weet is. Dat is één ding wat we doen wanneer we onze hang naar Heg hebben. Dat andere ding is, wie geven ons aan. Wanneer eerst bij aanbidding komen dat en onze hang opheben, er zijn zoveel dingen wat er met aankomen doen. En op de twee wordt vielleicht het ganz volgens dat wordt gebruikt, dat als krijg aangeven in zich. Wanneer we den Beispiel gebruiken van waar we moeten zeggen dat du best irgendwo en du zegt, weet je wat, ik geef me aan, ik geef op, ik geef me aan, doe met me wat du weet. Oder voor zich, waar we moeten zeggen dat du best wil en du hebt wat vastgelegd. Oder die sportteam, die heeft gewonnen, oder wat immer dat is. Die hang die gewoon in de Heg. Wenn du das door een leven dat du es ziet. Dat zijn twee oorzaken nog te wat we onze hang naar Heg hebben doen. Wenn we geven ons aan, Jezus, doe hier wat du weet, mij fehlt dat aan die, ik geef me aan. Oder dankzij Jezus voor wat du gedaan hast. En we leven hier aan de zich. Nog één ding, wat ook een beste met aangeven te doen heeft, is loslaten. We als mensen zijn zo dat we alles in onze ene vuisten houden. We moeten dat vasthouden, we zijn in controle, we worden ons de almacht weten. En besonders in de wereld waar we vandaag wonen, schijnt het ook zo dat jeder einer zegt, du bist verantwoordelijk voor jezelf. En we nemen dat aan. En dan houden we dat hier in onze vuisten en laten dat niet los. Maar wat wanneer we während aanbidding bij hem zingen, moet die vuisten taub nemen, krijg ze staat, en dan moet uitmaken. Dat moet loslaten. Dat zware wat u draait is, alles wat u hier hebt bij je houden, wanneer dat plus moet was, loslaten. En moet dat blijft ophouden, en dat moet uit de hang uitmaken, en dat moet vallen laten. Nog één ding is, wat is du wanneer du een geschenk krijgt van wem? Dan strekst du die hang uit. Omdat die dat kunnen in hang geven. We hebben door de laatste meerdere week al gezien dat aan aanbidding heeft God geschenk nu geschenk nu geschenk voor die. Wanneer ik heb met te doen dat we aanbidden wie hij is, maar hij loopt dan zo zeer dat hij heeft de dingen bijna voor ons, geschenken voor ons. So maak die hang op, omdat du kannst die geschenken en die hang krijgen. Nog één ding, en dit is interessant, dat is interessant, wil ik harpa schaffen dat. Wanneer du die hang naar Heg hebben das, die arms naar Heg hebben das, wat passiert is, die harpa, die laat zich nu. En dat heeft niet unbedingt met aanbidden te doen. Dat is plus interessant. En nog een oorzaak te wat einer bezahlen, door aan denken of dat op eenmaal wordt goud bezahlen. Dan krijg je het weer met loslaten, dat we alles proberen onze vuisten te houden. Veel van ons zijn zo dat we dragen de ganze weg van de wereld op onze schouder. En wanneer we tijd nemen in aanbidding, om onze hang naar Heg hebben, dat laat dat alles op nu. Dat is wondervol hoe God dit harpa gemaakt heeft, dat deze stad schaffen dat. Nog een ding is,
wanneer we onze handen hergeven doen, dat heeft de gelegenheid wat in ons hart te ändern. Nu, met dit zei ik niet dat du moet aanbidden met handen hergeven. Dat is niet wat ik zei. Wegen aanbidding, dit is een bewijs van dat. Aber willen dat ook niet gesetzlich maken. Wanneer dat gesetzlich is, dan is dat larig. Dan is dat niet live bijna. So dit moet zijn wat verzeld uit die uitkomen dat een entscheiding wat du maken is, wegen die gemeenschap met Jezus. Aber hier een ding, wat zeer wichtig is en zeer interessant is, wanneer we onze handen hergeven doen en aanbidding, dat geeft ons een gelegenheid, een bijzondere gelegenheid, te bewijzen dit is tussen mij en God. Ik denk dat nog, als ik dat eerste maal, als een jonge persoon, mijn handen hergeven deed en in godsdienst, wil ik met mijn oudere top zetten deed. Ik had al vaker dat gedaan, wanneer ik niet met een top zetten deed. Dat was een part van mijn leven. En op het eerste maal wat ik dat deed, dat ik bezit en zetten deed. Mijn hart dat klappert en ik die nerveus en ik wist niet nev. En mijn scham, dat is een goede ding. Ik zal hier niet angst voor hebben. En aber zo veel van ons. Veel van ons voelen zo, nou, ik weet niet wat die bezien mij wat denken. Nou, ik weet niet wat mijn vriend wat denken. Nou, ik weet niet wat mijn familie wat denken. Aber die jankert dat. Doe dat. Wanneer du dat eerst eenmaal gedaan hast, dan passiert een andernis in dein hart. Aber waar, wanneer du dat doet, dan hast du über dem nicht mehr Angst dafür. En dat wordt een part van die aanbidding, dat is een bewijs bij ons beim zingen. En dat is niet een bewijs voor de anderen. Dat heeft niet met de anderen te doen. Dat heeft met die en God te doen. De persoon, wat u dat nu bewijzen is, dat is God. Niet de persoon Ramadi, niet de persoon Betsidi. Dat is bloos tussen die en God. Dat is de oorzaak. Dat heeft niet meer te doen met de persoon Ramadi. So wanneer je eenmaal over de stoep bent van wie je angst hast dafür, du wirst niet over de stoep komen ohne dat du dat eenmaal wirst doen. So ik doe die motto spreken. Zie die gelegenheid en maak dat een punt voor die, dat du in de tijd met God, dat die handen hergeven, hem aan wij te laten. Ik zie je gehoorzaam, ik geef me aan, ik leef in zich, ik laat los en ik neem dit geschenk aan, wat u mij gegeven hebt. Nog een part van aanbidding bewijzen is, wanneer we onze ogen toe maken doen. Wanneer we onze ogen toe maken doen, dat we een grote ding wat dat verhelpen dat is, dan kunnen we beter al dat wat de bezitters aangaan dat, dan zullen we dat niet meer. En kunnen we daar aan denken, wat dat leidt mij te ons, wat God proeft te zeggen door dat leidt. Dat helpt zeer veel. Krijgt we onze ogen toe maken doen, beim beren, dat we niet aan alles rammen ons denken doen. Krijgt als het beim zingen ook. Wanneer die ogen toe maken is, dat geeft die de gelegenheid, te dieper aan denken aan wat er aangaan dat en dat leidt, zoiets als de vieren en wat God voor die wil. Du kannst beter in dein hart aanchecken en veelmaal wirst du beter kunnen God zijn stem hören. Wenn du hast alles sozusagen uitgemaakt, Ramadi,
bezieht dort, was das ganz Wichtigste ist. Und noch ein Ding, wenn du deine Augen machst, du das dort anerkennen, dass das ist persönlich. Das hat rein bloß mit mir und Gott zu tun, mit kein Seswem. Wenn ich meine Augen mache beim Singen, dann anerkenne ich das ist persönlich zu mir. Wir haben am besten von geredet, von wo wir uns scharpe Handstellen tun während Anbetung. Aber hier sind noch hostig ein paar mehr Dinge, was wir können nur checken. Das ist wichtig, dass uns scharpe so angestellt ist, dass die up ist. Wenn wir da ganz naturlos sind und jeden nicht really dran, like das, was uns scharpe sagt, das ist nicht eine Einstellung für Gott, dass du bist mir, was wird. Und noch ein Ding, was wir von geredet haben, von Handgeben und denken und was Gott getan hat, das ist auch ein Weg, wo wir uns scharpe Handstellen. Und viele Menschen tun das durch Knie. Wenn sie Knie tun, das ist ein Beweis, ich gebe mich ganz an, ich sehe ganz für die, wegen die. Und ich denke an, was du getan hast, ich denke an, wer du bist, und mir ist das wichtig. Und wenn wir durch bloß erstaunen für Gott stehen und folgen, wo wir bloß eine Hecht checken. Und das lässt vielleicht so, wir checken am Tag, aber was wir wirklich tun, ist, wir checken eine Hecht. Wenn wir sind erstaunend über was Gott getan hat und wer er ist. Das ist wichtig, dass wir dort weiter, dort in Anbetung, am Singen, die Gemeinschaft, die wir haben mit Gott, dort jetzt eine Hecht. Das hat nicht hier so, hat nicht mit hier zu tun, dort jetzt eine Hecht. Das ist ein bisschen das Beispiel von, wenn du ein Vater bist und du tust Kinder hast, wenn du in Haus kommst von der Arbeit. Die Kinder, die kommen dir entgegengerannt und die heben ihre Arme nach Hecht und sagen, Dad, pick me up, heb me up. Und die sind froh, die zu sein. Das ist das schafft in Anbetung, wenn wir uns scharpe Handstellen tun und dort Vater, ich sehe hier und heb me up. Ich freue mich so, dass ich hier mit dir taub sein. Noch ein Ding, wo wir uns scharpe Handstellen nur Anbetung, dort ist, wir sind kraftvoll und wo wir dort rausbringen, was wir tun. Wenn wir singen stark. Wenn wir unsere Hände heben, eine Hecht heben, dann wollen wir manchmal dort extra noch betonen mit unseren Händen. Oder was immer das mag sein, ob das als Händklatschen oder eine Hechhüpse, was immer das mag sein, aber das hat mit zu tun, dass wir sind froh und wir weiter dass als Kraft und Gott und Jesus und Heilige Geist, wir weiter als Kraft und wir tun dort extra uittrekken en extra bewijzen aan dat. Nog een laatste ding, wat ik begeleid nu te checken, voor we sluiten doen met een vers. Wo stu we, wanneer we zingen doen? Wo we niet bloß keine zetten? En ik zei niet dat er wat erg is met zetten beim aanbidden. Want manchmal, als dat steht, wie we, like, we zaten aan het stoel, om da even denken, wat we zingen doen. Dat is geen trouble daarmee. Aber de oorzaak wat we stonen doen, is, wegen dat is een weg, wo we God respect wijzen. Dat is een weg, wo we God ere doen. Wenn einer checkt dat, nu wil dat in de wereld schaffen dat, viele steden, stonen ze ab, wenn het eerst komt, wat irgendwas ere. En krijg zo is het ook met God. Wenn wir am eerst willen ere, dann stu wir ab. Wenn wir am eerst willen respect wijzen, dann stu wir ab. Loeft am für seine gewaltige Werke, loeft am en seine grote Herrlichkeit. Wo wir das nicht können beweisen,
dat wir am Gott sind. Wegen seiner Herrlichkeit, die ist so groß. Und die Dinge, was er getan hat, die sind so großartig.